In deze film gaan we een klein logo opschalen naar een groot logo en ook nog zorgen dat het er goed uitziet. Dit is maar een klein logo en wanneer het voor een website is, dan kom ik hier waarschijnlijk wel mee uit de voeten. Maar moet ik hier een afdruk van maken op bijvoorbeeld een A4'tje, dan zul je zien dat het er niet goed uit komt te zien. Als ik deze eens in een vullend venster zet, dan zie je dat dit eigenlijk gewoon op 418% ingezoomd niet echt fraai is. Dus als ik hier een grote afdruk van wil maken, dan zal dit ook gewoon niet fraai worden. Ik zoom weer even terug in naar 100%. Maar ik ga hem dus wel groter maken. En hoe ga ik dat doen? Nou, ik ga naar het afbeeldingsformaat met Ctrl Alt en I. En dan krijg ik de eigenschappen. En je ziet, hij is 225 pixels breed en hoog. En dat is op zich niet zoveel. Stel dat ik daar gewoon eens een 0 achter zet. Maar het werkt op zich voor iedere waarde. En ik druk op OK. Dan krijg ik dus op 100% dit te zien. Maak ik dat beeldvullend, dan zie je dus nog steeds dat het er niet zo vrij uitziet. Maar dat kan ik dus gewoon helemaal op gaan lossen. Om te beginnen ga ik even mijn laag dupliceren. En dat doe ik met Ctrl J. En dat doe ik eigenlijk puur en alleen omdat ik je dadelijk ook nog gewoon deze variant wil laten zien. In principe is deze stap niet nodig. De eerste stap die je moet gaan doen is het weghalen van de kartelige randjes, van de blokjes. En dat doe je met het filter Gaussiaans Vervagen. Dat vind je boven bij Filter Vervagen. En dan heb je daar Gaussiaans Vervagen. Welke waarde je hier moet kiezen, dat kan ik niet voor je ingeven. Dat moet je een beetje zelf bepalen. Hou je de straal heel klein, dan gebeurt er eigenlijk niks en blijf je met de blokjes zitten. En langzaamaan moet je gewoon de schuif een klein beetje omhoog halen, totdat jouw plaatje egaliseert. En je ziet dat het op de rand al vrij snel gebeurt. Als ik een klein beetje terug ga, dan zie je ook goed het verschil. Dus zorg gewoon dat het een beetje vaag is. Niet te vaag natuurlijk, dan komt het ook niet meer goed. Ik kies voor deze waarde, 8,5, en ik druk op OK. Nu heb je dus een vloeiend logo, maar het is verre van scherp. Wat is nou beter: dat kleine kartelige logo of dit grote onscherpe logo? Dit wil je ook niet, maar dit kan ik ook op gaan lossen. En daarvoor ga ik eigenlijk aan de slag met curve. Als ik bijvoorbeeld een klein beetje inzoom op dit, dan zie je dat hier een verloop in zit. Deze kant is misschien nog beter te zien. Ik heb hier links volle kleur en ik heb hier rechts gewoon volledig wit. En daar zit een klein beetje een verloop in. En dat verloop, dat kunnen we eruit halen met curve. Ik maak een aanpassingslaag aan. Dat doe ik hieronder bij het zwart-witte bolletje. En ik kies voor curve. En het enige wat ik eigenlijk doe is gewoon de meest rechtse slider, de lichtpunten, naar links halen. En de donkere slider, die haal ik. Naar rechts. En je ziet wat er gebeurt. Mijn verloop, dat verdwijnt eigenlijk. Mijn kleuren veranderen ook, dat geeft niet, dat ga ik zo meteen corrigeren. Maar mijn logo wordt in ieder geval wel een heel stuk strakker. Als ik bijvoorbeeld nu in ga zoomen, dan is dat verloop al een heel stuk minder. Dit is bijvoorbeeld met curve Uit en dit is met curve Aan. En dat het hart van het logo donkerrood is en de rand lichtrood, geen probleem ga ik fixen. Heb je een zwart-wit logo, dan zou je bij deze stap al kunnen stoppen. Maar dit is een kleurenlogo en ik hou graag deze originele kleur intact. Ik ga mijn logolaag verenigen met mijn curve laag. En dat doe ik door de curve laag te selecteren en op Ctrl-E te drukken. Dan gaat die naar beneden. En nu is het dus de bedoeling dat ik hier aan deze laag de oorspronkelijke kleur ga koppelen. Dat doe ik heel simpel door in eerste instantie gewoon al het wit weg te gooien. Ik ga naar selecteren kleurbereik. En ik klik gewoon ergens in het wit of in het zwart. Dat maakt even niet uit. En ik druk op OK. Vervolgens is al mijn wit geselecteerd. En het enige wat ik doe is gewoon op delete drukken. En daarmee is het weg. Je ziet dat het in het lage paneel al hele kleine blokjes zijn geworden in de achtergrond. En als ik de achtergrond laag uitzet, dan zie je dat het ook gewoon los is gekomen. Je kunt het nu opslaan als een PNG-bestand. Dan heb je een. Logo wat je gewoon eh, met een transparante achtergrond overal op kunt plaatsen. Daar heb ik al eens eerder een filmpje over gemaakt. Klik hierboven even voor die link. Maar ik wil dus mijn oorspronkelijke kleur aan dit logo hangen. Ik druk op Ctrl D om mijn selectie op te heffen. En ik ga nu eigenlijk gewoon even terug naar de achtergrondlaag. En ik ga mijn kleur selecteren. Ik pak het pipetje. Dat doe ik met sneltoets I. En ik zorg gewoon dat de grote... Bij wijze van spreken 11 bij 11 gemiddeld is. En ik klik gewoon op de kleur rood. En je zag dat mijn voorgrondkleur veranderde van wit naar rood. Nu heb ik de kleur dus als voorgrondkleur. En ik kan dus gewoon een nieuwe volle laag aanleggen met deze kleur. Dat doe ik wederom bij de aanpassingslagen. En ik kies bovenin voor volle kleur. En ik krijg meteen mijn voorgrondkleur als selectie. Dus dit is gewoon al de juiste kleur. Ik druk op OK. En nu is het een zaak dat ik deze twee aan elkaar koppel. Als ik de volle kleur even uitzet, dan zie je dat dit het logo is en dit de volle kleur. Nou, en ik kan met een uitknipmasker zeggen van, hey, pas alleen deze kleur toe op de onderliggende laag. En als je het misschien goed kan herinneren, die onderliggende laag die heeft alleen maar het logo en niet de achtergrond. Niet die witte achtergrond, dus het wordt alleen maar toegepast op het logo zelf. En door die volle kleur te koppelen aan mijn logo laag, hou ik de Alt ingedrukt... Ga ik tussen de twee lagen staan? Dan zie je dat mijn cursor verandert naar een vierkantje met een pijltje. En als ik nu klik, dan zie je dat mijn kleurvulling is toegepast op de onderliggende laag. De transparante pixels zijn nog steeds zichtbaar. En dat is kinderlijk eenvoudig op te lossen: weer met een volle kleur. En vervolgens een witte kleur te selecteren. En die sleep ik onder mijn logo laag. En ik heb vervolgens een logo wat gewoon strak is. Als ik inzoom tot 100%. Dan is dit gewoon een vrij logo. Eventueel zou je het nog een klein beetje onscherper kunnen maken met wederom gaussiaans vervagen. Zodat het niet te strak is. En dit is dus mijn origineel. Nou, ik vind dat best een behoorlijke wereld van verschil. Je ziet hier wel bij, deze, uh, bij dit stukje dat het net niet dicht is. En hier wel. Misschien als ik met de curve wat selectiever was geweest, dat dat net wat beter ging. Maar het gaat even om het principe. En zo eenvoudig is het dus om gewoon een grof logo up te scalen naar een mooi strak logo. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!